Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Het nieuws in Zeeland van deze zaterdag, de 13e februari. Voor een steekpartij gisteravond in het centrum van Middelburg zijn 2 jongens van 15 en 17 jaar uit Middelburg aangehouden en in de cel gezet. Bij de steekpartij rond 7 uur gisteravond op de markt in Middelburg raakten 2 jongens gewond. Een 16-jarige jongen uit Middelburg werd met een ambulance naar het ziekenhuis vervoerd. Het andere slachtoffer, ook 16 jaar, is op straat behandeld en doorgestuurd naar een huisartsenpost. De politie is nog op zoek naar 2 andere jongens, van wie wordt vermoed dat ze iets met de steekpartij te maken hebben. Ruim 100 mensen liepen vanmiddag in Middelburg mee tijdens de zogenoemde Valentijnstocht voor de vrijheid. De mars is een protest van Zeeland in opstand tegen de coronamaatregelen die door het kabinet zijn genomen. We zijn tegen de maatregelen, we ontkennen corona niet, er zijn dus ook geen coronademonstranten. En we zijn tegen de maatregelen omdat gewoon de maatregelen niet kloppen. Maar je mag wel gaan werken en je mag wel naar de supermarkt, maar je mag niet naar het café. Het is niet de eerste protestmars in Zeeland. Eerder waren die er al in Goes. Door de kou alleen weinig mensen op straat. Maar wie er stond, kon deels de standpunten wel begrijpen. Er wordt een hoop vrijheid van mensen afgenomen. Aan de ene kant begrijpelijk zit misschien een kern van waarheid in het virus. Aan de andere kant denk ik dat het behoorlijk wordt aangedikt. Een beetje dubbele gevoelens erbij, zeg maar. Ik ben zelf een ouder iemand. Maar ik denk dat wij ons makkelijker zouden kunnen aanpassen door wat meer binnen te blijven en ons te verzorgen. Zodat de jonge mensen dan toch wat verder konden. Zeeland in opstand blijft strijden tegen de coronamaatregelen en zal ook in de toekomst protesten blijven organiseren. De post in Kattendijke wordt weer bezorgd. Tenminste, dat hopen de inwoners. De status nu is dat PostNL beterschap heeft beloofd. In die zin, er is een nieuwe bezorger of een bezorger van een ander dorp die nu hier de nieuwe post bezorgt. En de oude post, ja, die zijn we waarschijnlijk kwijt. Of er wordt een onderzoek naar gedaan als er een klacht is geregistreerd. Mijn pinpas was weg, daardoor wist ik dat er dus geen post meer kwam. Dus ik heb die pas wel gelijk geblokkeerd op het moment dat ik doorlaat van oh, er gaat hier iets fout. En ik heb een nieuwe pas inmiddels aangevraagd, maar die pas die ligt ergens in een sloot of zo, dat weet ik niet. Een pinpas, maar ook medicijnen, rouwkaarten en andere belangrijke post zijn nog niet terecht. PostNL probeert zoveel mogelijk boven tafel te krijgen, maar het bedrijf geeft toe dat er ook post zoek is. Ik zelf heb nog helemaal niks ontvangen, behalve wat folders die voor de buren bestemd waren. Kijk, die postbezorger heeft hier in de brievenbus heel veel post gedumpt en die was weer weg. Maar misschien heeft hij ook wel post in de Schelde gedumpt, wie zal het zeggen? Ja, die pinpas die is nooit hier terechtgekomen. De nieuwe post wordt nu in ieder geval geregistreerd. En dus zit er maar één ding op. Ja, hopen dat het vanaf nu goed komt. Ja, wat kan je anders? Je hebt ook tegen zo'n groot bedrijf natuurlijk helemaal niks in te brengen. Je kan alleen maar leidzaam wachten tot je post komt. Traas Nature Care in Schravenpolder heeft het grootste insectenhotel van Zeeland gebouwd. Het hotel komt te staan in Park Pronkenburg in Capelle, waar het hopelijk veel gasten zal ontvangen. Een insectenhotel is, zoals je kunt zien, eigenlijk een hele grote kast met allerlei boomstammetjes, bamboe. Hier heb je ook een ventilatiesteen en ja, allerlei takjes om nestgelegenheid te bieden aan allerlei verschillende soorten insecten. Waarom zie je de laatste tijd in het landschap steeds meer van dit soort hotels verschijnen? Er is steeds meer bewustwording voor het feit dat de insectenpopulatie toch wel aan het afnemen is. Dat heeft te maken met het feit dat er steeds meer gebouwd wordt, dat er steeds minder nestgelegenheid is, steeds minder groen. Dus ja, zijn mensen zich toch wel steeds meer bewust van. En om eigenlijk die populatie ook te ondersteunen, kun je er dan voor kiezen om een bijenhotel of een insectenhotel neer te zetten. Dus dat is echt wel steeds meer een trend aan het worden, gelukkig. Het is een heel groot insectenhotel. Ja, klopt. Het is de grootste van Zeeland. En ja, we hebben hem eigenlijk ook in deze vorm gebouwd voor gemeente Capelle. Gemeente Capelle heeft als logo een bloesem. Dus wij wilden daar eigenlijk iets mee doen. Vandaar dat hij deze vorm heeft. Na 10 seizoenen vertrekt Reguilo van de Pitten bij derde divisionist Hoek. Komende zomer trekt hij het groen-witte shirt van Kloetingen aan. Vanmorgen zette de 31-jarige middenvelder zijn handtekening onder het contract. Samen met de andere nieuwkomers bij Kloetingen, Thomas de Rijke, Kyle Doesburg en Jero Manahua. Het amateurvoetbal ligt vanwege corona stil en daardoor nam Van de Pitten afstand van het voetballen en ging hij nadenken over zijn toekomst.
Bij Hoek heb ik gewoon alle ups en downs heb ik meegemaakt. Heel veel successen, ook minder mooie momenten, maar daar heb ik gewoon heel veel van geleerd als speler, maar ook als mens. En ik denk niet dat voor mij de volgend jaar zeg maar, nog heel veel nieuwe dingen zullen ontstaan. En ik denk ook dat je na een bepaalde tijd, als je daar heel lang bent, zoals ik bij Hoek, ja, dat je daar op een gegeven moment ook gewoon netjes een keer de deur moet gaan sluiten. En ik denk dat het op dit moment het beste moment eigenlijk is om vervolgens echt nog van waarde te zijn in een nieuwe omgeving. En dat is voor mij vooral heel belangrijk. Wie denkt dat Van der Pitten gaat afbouwen bij eerste klasse Kloetingen heeft het mis. De ervaren speler wil de club helpen om de ambities te realiseren. Promotie naar de hoofdklasse. Het winterweer en de nachten met matige tot strenge vorst hebben er de afgelopen tijd voor gezorgd dat er een mooi ijsvloertje is ontstaan. En dankzij een krachtig hoge drukgebied boven Scandinavië was het vandaag een zonnige zaterdag met temperaturen net iets onder het vriespunt tot -1 graad. Het leverde mooie plaatjes op, want iedereen kon natuurlijk de schaatsen onderbinden en even genieten van dit mooie weer. En het schaatsen wat natuurlijk al een hele tijd geleden is. Vanavond en vannacht blijft het vrijwel helder met weinig bewolking en een matige zuidoostelijke wind, waarbij de temperaturen zullen gaan zakken tot ongeveer -5 of -6 graden. Morgen zien we ook een zuidoostelijke wind, maar omdat het hoge drukgebied wegtrekt, komt er een ruimte voor een verandering. En dat zien we al morgen tot stand komen in de temperaturen. Die gaan stijgen naar boven het vriespunt in de loop van de middag naar ongeveer +3 graden. Daarna is het over en uit met het winterweer. Het hoge drukgebied trekt verder weg en we krijgen wisselvallig regenachtig weer. Maandag en dinsdag lopen de temperaturen al op naar 6 à 7 graden en op woensdag kan het 9 of 10 graden worden. Tot zover het nieuws en ook het korte weerbericht. Meer nieuws uit Zeeland ziet u op onze site. Maar wat gebeurde er de afgelopen week allemaal in Zeeland? Zometeen het weekoverzicht.